Ik vond het een mooie ervaring, zeker. En, ik ben er blij mee en ik heb de nul gehouden. Dus. Niet beter? Nee, ja. Nee, inderdaad. Nou, overwinningje was lekker geweest. Ja, een doelpuntje mocht wel gemaakt worden, maar ja, ik kan hem er niet in schieten, dus ik heb mijn werk goed gedaan. Er zat meer in, gevoelsmatig, maar hebben wij de superdrive gehad om dat te pakken? Hè? Want dat moet je voelen. Dat het wel degelijk erin zat wat jij nu zegt. Daar had ik wel iets meer, hadden we met iets meer afgesproken, iets meer lef, iets meer energie. En het had wel gekund, want je merkte dat de tegenstander... Heracles kwam hier niet naartoe om alleen maar te verdedigen. En dan, vanaf de tribunes, hoor je telkens houden, houden, houden. Ja, dat is heel leuk. De supporters hebben me goed gesteund. Daar wil ik ze voor bedanken. En, ja, leuk. Maar ik vond dit inderdaad een moment dat ik, die keuze moest maken. Ik denk dat iedereen die begreep. Het belangrijke ook was dat Pasveer is op een top sportman. De keuze was niet zo heel moeilijk, omdat hij zelf ook aangaf en besefte van... ja, luister, dit is topsport. Het is heel logisch als je een andere keuze zou maken. Ja, daar is hij heel professioneel mee omgegaan. Nou ja, de volgende stap zal zijn voor Houwe om zijn plek te verdedigen... en voor hem om zijn plek terug te pakken. Nou, dat is alleen maar goed, denk ik, voor Vitesse. Ik wil het liever niet over Remco hebben, maar... we werken goed samen en als keeper kun je de held zijn. En soms kan het ook minder gaan.